Ja. Jullie hebben gewonnen. Een bedrag van €679.000. Snijntioen waard een inwoner van Burgum verrast door Winston Gerstanovic. Met het bedrag van €679.000 wie zie de lokkige thuiswinners. De prijs wie te danken aan het programma Miljoenenjacht. Ja, het is nog onwerkelijk. We beseffen het net, wie heel onverwachts, want wie zagen in televisie. Dus Femke lag al in bed en ik wie boetens achterhoers en op game al je meesken. Maar ja, goed, je weet net dat het. Ja, ik dacht eigenlijk gewoon iets op de buurt, ik heb geen idee. Totdat Femke beneden kwam van, volgens mij is het voor u. Dus ja, het is gigantisch, het is onvoorstelbaar. Iets wat je denkt van, hey, dit gebeurt al de oren, dit is gewoon zelf iets. En dat het aan u zo komt, ja, dat is prachtig. Net alleen nog de thuiswinners kregen dit seizoen dit bedrag. Ook alle deelnemers op de stritten de Bjerk mochten dit bedrag in ontvangst nemen en onderling verdelen. Zo'n 22 bewoners hier de joen van hun libben. Het bedrag is €22.633. Dat besef had ik nog net, want dat wie net voor u steeds maar. Maar het schijnt dat speeltje is dat dan de buurt meedeelt in het verhaal. Dus ja, dat is een mooie bijkomstigheid. Hoe lang speel je al mij? Oh god, dat doe ik net niet zo zeggen. Al te lang, wat je ook in de beting. Ja, zolang ik denk wel 29. En hoe viel het nou dan om hier te staan en eindelijk een keer beter te gaan? Dat weet ik niet. Ik weet niet wat het bedrag is. Dus ik moet het eerst maar eens op een bankrekening zien. Dan praten we dan wel. Bij ons voor de door, Gaston, uitstappen. En toen zeiden we, nou, het is wel heel dichtbij. We zeiden, nou, het is vast voor de wil, geen jonken. En toen zijn we hem de buurt ingegaan. En toen zeiden we, ja, het is hier dichtbij. Nou, alleen maar feest. Links van mij zijn dat de mensen met 2 loten. Nou, dat bedrag is natuurlijk ook 2 keer zo hoog. Maak de check maar open. Trek de hele envelop uit elkaar. Ja, gefeliciteerd. 45 ruim €1.000. Fijn, hè? Jim had 4 vloten. Wat giet het trooi hem hinnen? Ja, het viel verder wel goed. Maar ja, we zijn nuchter. En Winston Gerstanovic mocht Snijntioen de prijs uitreiken in Burgum. Na de uitreiking wie er een groot feest op stritten. Het is elke keer weer spannend en dat is ook zeker de reden waarom ik het nog steeds doe en altijd al zal blijven doen. Want je loopt op straat, je hoort in je oortje 5, 4, 3 en dan denk je oké, wat gaat ons vanavond weer allemaal overkomen? En dat is zo uniek. Deze dame stond al in de pyjama, dus misschien wel even netjes dat ik dat niet heb laten zien. En Femke, door die is te door, iepen, wat toch? Dus toen Winston in één keer voor die doorstier. Help? Ja, ik wist niet hoe snel ik bij jou moest komen eigenlijk. Ik moest jou ophalen. Ja. En denk van, oh jee, ik ben net gekleed, ik zit in mijn pyjama, dus zit in een badjas. Dus dat is denk ik best meer mijn oording bezig dan daadwerkelijk waar het om gaat, zeg maar dan. En kun je jou eens laten zien wat je in de hand hebt? Ja, 22.633. Nou, het bedrag is nou duidelijk. Ja. Eerste reactie. Ja, super. Dat heb ik net tocht. Ik heb echt net tocht. Want ik denk dat het de hoofdprijs is voor degene die daar aan mij doet. Maar het wordt misschien direct verdeeld door de medebuurtgenoten. Dus mooie bijkomstigheid.